Goedemorgen, ik ben Shanna en je kan me kennen van Ex on the Beach en Score de Zomer Door. Ik gebruik altijd een lekker dagcremetje en een olietje. Zo, en dan kan ik beginnen. Foundation. Lekker een dikke, want ik hou altijd van een mega blamuurlaag, zodat je er niks meer doorheen ziet. Ik heb dus de Full Coverage van MAC. Die dekt echt alles. Ik neem ook mijn hals altijd mee, want ik zo'n dikke laag opsmeer. Anders zie je natuurlijk het verschil. Zo. En dan nu een concealertje. Ook van MAC. En ook lekker dekkend. Ik doe ook altijd een streepje zo in het midden van mijn neus. En dan maak ik mijn neus wat smaller. En onder mijn wenkbrauw. Nu heb ik natuurlijk een lekker glimmend kopje, dus daar gaan we wat aan doen. Ik gebruik de Press Powder van Max Factor. Nu is mij het helemaal egaal, maar lijkt ik natuurlijk wel op een alien. Dus nu gaan we het eventjes inkleuren. Ik gebruik altijd een matte poeder, zodat je niet over je hele gezicht weer overal glittertjes hebt. En natuurlijk mijn neus wat smaller maken. Zo, eigenlijk wat ik hier met deze poeder doe, is ik zet hier aan de zijkant een beetje schaduw. En zoals jullie zagen heb ik aan de bovenkant van mijn neus juist weer wat lichter gemaakt. Zodat je meer diepte creëert. En dan lijkt het net alsof je neusje wat smaller is. Dat doe ik ook bij mijn voorhoofd, want ik heb natuurlijk een heel groot voorhoofd. Aan de bovenkant maak ik hem ook wat donkerder. Alsof het zonnetje daar is geweest. Dan heb je wat meer diepte. En wat donkere poeder allemaal niet kan doen, de ondertint gaat er ook van weg. Net even eronder, dan lijkt het alsof het schaduw is. Zo. Van mezelf heb ik altijd een beetje roze wangetjes. Dus die breng ik weer eventjes terug met een poedertje van MAC. En dan natuurlijk mijn favoriet, de highlighter. Beetje boven mijn lippen. Eigenlijk gebruik je highlighter vooral op de plekken waar de zon komt. Dus hier op je neus en hier boven je lippen. En ik doe hem ook nog een beetje onder mijn wenkbrauwen. Voor nog een beetje extra shine. Het poedertje van MAC is eigenlijk gewoon oogschaduw. Maar het kleurtje bruin vind ik zo... Nou, dat is gewoon echt de kleur van mijn wenkbrauwen. Dus die gebruik ik het allerliefst. Eigenlijk hoef ik ze niet te doen, want die van mij zijn nep. Ze zijn hartstikke getatoeëerd, maar ik doe ze toch nog eventjes extra. Ik heb van Rimmel een eyelinertje met een heel dun kwastje. Maar ik doe niet echt een hele wing, maar gewoon een heel klein streepje, zodat het net eventjes wat voller lijkt. En dan de mascara. Het is lekker een dikke kwast. Ik hou altijd van dik. Voor de hoekjes van mijn ogen nog een klein beetje shine, zodat je ogen er net nog een beetje meer uitspringen. En als laatste mijn lievelings lipgloss. Ik hou altijd van overdreven veel lipgloss. Ik ga me lekker omkleden en een drankje doen in de stad. Dank jullie wel voor het kijken. Doeg!